Zup, zup. Hup. Jop. Lop. Oh, lup. Oké. Ja. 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 Oké, kom maar. Hoi. Even uit de schermen. Ik ga een tampon opeten. Ja, ik ga een tampon opeten. Een bloederige gaat tampon. Ik ga mijn bloederige Dat moet je tampon echt kijken eten. op YouTube. Ja, dat filmpje is echt raar op YouTube. Het is een meisje die haar tampon... Eigenlijk vind ik het best nep, maar aan de andere kant... ze haalt een tampon uit de pipi voor camera. Nou ja, tot en met haar buik zichtbaar. Kijk. Sexy. Ja! En dan zuigt ze het helemaal leeg, weet je. Nou, Gaat ze wat over de nek, maar toch gaat ze voor. ze vindt het vies en dan gaat ze door en ze zuigt, zeg maar, haar tampon helemaal droog. En het wordt roze. En dan zegt... Ik moest echt bijna overgeven. Ik was helemaal aan het kokhals. Ja, ik ook. Dat wou ik bijna zeggen. Waar is mijn I don't wanna let you down. Snoepie broodje kipcorn. Wat de fuck gooi je dat? Hij is lekker warm. Oh, wacht, ik heb erin geplast. Grapje. Is die jou zo? Ik zat ook zo. Snoepie. Kleine arend. Kleine. Nederland weer, ja. Niet nodig. Zie je het voor je, meneer Arends, als het leuk is. Ik zag, hij was model, hè? Echt? Ja. Nou, nu is hij er echt niet meer naartoe. Nee? I don't wanna do it. Niemand heeft mijn naam gezien. Auw! Serieus? Nee! Nee! Ik breek je nagels, hè? Nee.